Ja jongens en dames en heren, de derde gouden sambafoon is vandaag hier te vingen. We zijn in de gemeente Echtsusteren al bekendgemaakt. Nou ja, wie is er straks als Isabios en wint €1000 carnavalsgoed. Met het goede codewoord natuurlijk, dat ze tegen Twan moest zeggen. Het werd spannend, de vorige keer worden jullie al heel snel bij de gouden sambafoon. Maar of dat vandaag ook gaat gebeuren, ja, dan moet we even afwachten. In ieder geval, geven, moest hem al zien. Maar ik zie nog hier, het sneeuw of ook bij. Dus wie weet, duurt het wel langer vandaag, maar het lukt me niet meer. Probeer het vooral, want er is nog gingen. Hier over het griepen jongens. Dit is een chique gouden sambafoon. Ik heb hier de neppe versie. Dit gaat minder, maar deze wil ze hebben. Ik zie in de verte een maan lopen, maar of het nu voor ons komt, dat weet ik niet. Het lijkt meer op een doodnormaal wandelingetje. Dit laat hier gewoon €1000 liggen dadelijk. Dus shit op allemaal, dan maakt nog allemaal kans. Shit, dat is niet normaal. Oh, dit gaat snel. Ja. Wat gaat hier gebeuren? Meerdere lui aankomen. Hallo? Verhuur ik niet. Ren naar Twan, snel. Hallo. Hi. Oeh, dichtkomt voor de gouden sambafoon dingen. Ja, kom maar snel met. Wat is er? Wat is er? Optocht, Twan. En gefeliciteerd! De winnaar van de derde gouden sambafoon heeft €1000 carnavalsgoed gewonnen. Dat is mooi. Vergun hem hè. Kijk eens zie. Dankjewel. En wie is ze? Hoe komt ze vandaan? Ik ben Ralf, ik kom uit ja, dus van het werk. Ik ga eigenlijk gevuld. Ja, we zijn actief hier in het gebied. Dat het hier wel eens voorzien bij die stoot. Toch neem ik collega's gezellig gewoon vertrekken nu en ja, net op die denk ik. Ja, was spannend. De meneer was echt net te laat. Hier komt de mevrouw aan. Ik weet niet of ze er ook voor kwam. Voor nog even snel vragen. Oh, komen. Och, Gerre, hoe komt ze vandaan? Ach, och, het is net te laat. Net te laat, hè? Tjie, net in de auto. Op toch? Oh, die was in voor mij. Je bent net 1 minuutje te laat. Nog niet. Ah. Ja. En daarachter een meneer. Dus eigenlijk was het We de zitten derde. in de auto. Ja. Nou, doe reis naar binnen. Ik ga je daar geparkeerd. Och, mevrouw. Tjie. Zo ziet zij regels in te vertreden, hè? Ja, joh, ik gun het. Ach ja, ik gun het tegen jaar. Ik ben er blij mee. Zieke vastelovend. En wie heet je, mevrouw? Patricia. Nou, misschien, dus er komen nog heel veel mogelijkheden aan, hè? Vergun hem 11 keer uitreiken. Ja. En je mag wel meer tips geven. Meer tips? Jo, dit is wel heel lastig hier te vinden. Dat hebben ze toch wel als derde gevangen. En de stoel. Ja, joh, dat gaat maar bij, man. Hè. Oké. Nou, ja, succes. Misschien... Nou, Ralf, ga even terug naar dich. Ja, wat ga je met het geld doen? Ja, schoon was los hier. Ik heb mijn vriend is prins in het dorp. Dus dat gaat wel goed komen. En de vriendin gelukkig maar met een beetje en geschminkt natuurlijk. Ja. Wie gaat ze verkleed? Want toen kunnen ze eigenlijk kiezen wat. Hè?
Ja, de vriendin is de leider en de verkleder, zeg maar. Dus ja, we zullen het zien. En schmink, want ze kreeg ook schmink te goed, hè? 250 euro. Wat wil ze tegen opmaken? Ja, ik denk dat de bonte circus gaat worden. Ik ben zelf niet van de schmink, maar Nee? ik moet eraan geloven dit jaar, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Ja, dat zou dit jaar wel moeten. En natuurlijk, hier ook nog een Never in een café, dus dat komt wel goed, denk ik, hè? Heel belangrijk. Nog meer de lokale ondernemer ondersteunen op diezelfde wijze. En zichzelf, hè? Zo. En mijzelf ook zo erin trekken met de carnaval, ja. En een rondje voor de vrienden. Dat zit er vast en zeker in. Oké, nou, hier veel plezier ervan. Ja, dankjewel. Vond ze het lastig of wist ze meteen, hier moet ik zijn? Nou, we hebben vanuit het werk hier een promotiefilmpje opgenomen. Och. Dus ik zocht eromheen heen. Ja, toen wist ik wat je te doen was. Ja. En auto gepakt en gas erop. En het codewoord, was ze live met het kieken in de auto? Ik Of, heb de telefoon aanstaan met de radio en ik hoorde het net die jongen. En ik zag allemaal lurieën en ik denk, ja, standaard nulle gas. dus zoals ze ziet, hebben ze net mijn vrouw verslagen en een meneer, dus best de eerste gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja. Chic. Maak er een mooi seizoen van. Nou, dat gaat helemaal goed komen. Ja, top, oké. Ja, nou ja, dit wordt de derde Gouden Samafoon die we vandaag bij L1 hebben uitgereikt. Dit wordt in Eelikhoven in de gemeente Echt-Zusteren bij een kunstwerk aan de Maas. En blijf vooral kijken, de volgende keer zijn voor gelukkig uw plek, geheime plek, mocht natuurlijk nog niks over zeggen.